Die nou aan de bar zit hier, Hugo Giesbus, die kwam ik een tijdje verliezen in. Hij zei, ik ging op reis, een soort muziekreis ook, hè? Ja, dat is wel het idee. Het is om muziek te schrijven, gewoon als je dan, om te kijken wat er overblijft als je dan, als alles wegvalt wat je kent, zeg maar. Ik ben er heel goed in om dingen niet te gaan doen, om naar de kroeg te gaan, om naar even iets anders te doen dan eigenlijk waar je mee bezig wil zijn, het muziek schrijven. En dus het idee is, ik ga weg. Alles wat ik ken valt weg. 2 maanden weg en kijk wat er overblijft. Die zie ik al voort. Vertel er straks even, West-Hindergeest. Eerst hebben we die muzikale achtergrond. Wat kist meestal uitlezen was precies die in Haast. Ik ben bassist bij Disney OK, bij The Given Horse. En ja, daarin eigenlijk de afgelopen jaren gruwelijk druk geweest. En nog steeds mag ik dat doen. Dus. Ja, maar doe je nou alleen? Maar best ook ooit actief als singer-songwriter Big Leagues? Nee, nooit. Dus het is ook, ik weet niet of het een singer-songwriter project wordt. Het wordt in ieder geval, het gaat om de songwriting. En ik vind het een heel raar idee eigenlijk van mensen dat als je een nummer schrijft, dat je dan ook maar de beste persoon zou zijn om het te zingen. Dus als ik denk van, nou, dit is typisch iets wat de Huxons goed zouden kunnen doen, dan denk ik van, waarom vraag ik hen niet om het dan te doen? Dat is mooi opsturen. Wat werk je eerst heen? Ik ga naar Boston voornamelijk. Boston, het grootste deel van de tijd. New York ga ik nog een week heen. Pittsburgh moet ik nog heen. En Salt Lake City ga ik nog een week heen. Dus hij is matte. Horen we al oorspraken maken of zo? Of gist gewoon blien heen? Ik heb wel een adres gevonden waar ik kan blijven. En daar ben ik heel blij mee. Het grootste deel van de tijd. En, eindelijk net op stritten. Ja, dat is al zeg maar gewoon iets wat fijn is. Maar, en de rest gaan we zien. Het gaat echt om nieuwe dingen. Ik heb zelfs nooit in een vliegtuig gezeten. Serieus? Serieus. Was de eerste keer vliegen? Ja. En dan, Boston, hoeveel uur is dat? ja, 8 uur geloof ik. Jeetje. Dus ja, dat is flink. Ja, ik kan altijd pitten als er niks is, toch? Ja. Maar de beste er ook nog net achter als de vliegangst had dus. Nee, daar ga ik ook niet vanuit voor het gemak even. En anders kom je er vanzelf achter. Ik zou dit weekend je National Geographic zien ook te weer. Aircraft, wat is het ook dan onderzoekjes die ongelukken al. Oh, die dingen, ja, ik kijk dat voor de zekerheid niet. Zoek net aan. Hé, maar wat leuk, wat een avontuur, jongen. Schreeuwen dus en die zelf een beetje ontdekken. Ja, dat is als je nergens op terug kan vallen, wat er overblijft. En dat is dan. Ik heb natuurlijk afgelopen jaar heel veel gedaan in samenwerking met andere jongens. En dat was te gek. Maar wat blijft er over van jezelf? Dat is, 2 maanden eerst, hè? Ja, 2 maanden. Dus pittig. Maar ik wil het erover zien. Ja, het is net te doen. Het is net zeg maar genoeg voor een afscheidsfeestje vanavond. Wat een jongen even een kistje bierdel zetten? Ja, zeker. Even een kroegje pakken en met z'n allen gewoon kijken wat er gebeurt. Hè. Voor hetzelfde geld ik heb toevallig wel 1 keer per ongeluk Air Crash Investigation gezien. Je weet het nooit, Net de bord op denken. Hey, best een beetje geïnspireerd door de jongens, want die ben een paar keer al net Boetlon West. Die gaan in Miami zitten, in Amerika, Japan, Griekenland. Ja, het is verleidelijk om die link te leggen. Het is wel natuurlijk geïnspireerd ook wel door wat zij hebben gedaan. Maar zij hebben meestal een concept achter de reis van we gaan overleven of we gaan zo famous mogelijk worden wat zij doen. Of we gaan geld terughalen in Griekenland en zo, die dingen. En ik heb echt van, het gaat echt om het schrijven dan. En niet eens per se wat je meemaakt, maar om het product wat eruit komt. Of ja, de liedjes die eruit komen. Host het bij? Internet, filmpjes, dat soort dingen, blog, vlog? Ik ga een film maken, een korte docu van wat er gebeurt met iemand die moet schrijven. De regel is voor mezelf, ik moet elke dag een nummer schrijven. En Marius van The Given Horse en Disney, die zit aan de andere kant hier. En die moet elke dag een schets van een nummer krijgen. En als dat niet zo is, dan vindt hij mij sukkel. Dat kunnen we niet hebben natuurlijk. Nee, dat mag net waar. Ik vind het een hartstikke leuk avontuur. Daar maak ik het nog. Vertel die verhaal. Als we weer omkomst, leven we praten dat je wegkomt met wat filmpjes. En misschien wel een noemer dat kleren is. Ja, daar gaan we dan voor het gemak maar even vanuit. Maar het lijkt me hartstikke leuk om te doen. Ja. Hoe best de volging van mensen die denken de komende 2 maanden, ik wil hem wel eens even zien. Facebook of was het een site? Voornamelijk mijn Facebook. Voeg me toe, weet je. Ik vind alles leuk, gezellig op Facebook. Hè. Meer zielen, meer vreugd. Hugo Giesbus. Ja. Helemaal goed. Zoek hem op. Als het alles al regelen, visa en dat soort dingen? Ja, daar ga ik vanuit. En anders kom ik er dinsdag achter. Dan komt vreed maar weg. Ja. Goeie reis en succes meneer. En natuurlijk met het idee erachter in ieder geval. Ja, dankjewel. Super. Leuk dat je weer. Ja.